Ho ho, beste kijkers van RTV Geldermond. Ik ga echt niet in mijn eentje op pad. Het is veel te koud buiten. We gaan iets hartverwarmends doen binnen. Gaat u mee? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. En nu volgt een hartverwarmende boodschap. U wordt uitgenodigd zelf in kerstsfeer digitaal een korte kerstboodschap ofwel en nieuwjaarswens 2022 op te nemen in uw thuissituatie. Stuurt uw videoboodschap duidelijk, verstaanbaar, horizontaal gefilmd, alsjeblieft via WeTransfer voor 21 december 2022 naar Geldermondig apenstaartje rtvgeldermond.nl. Een fijne kerstdagen en een prima jaarwisseling. Tot de volgende keer.